Ik wil je graag iets vertellen over een project wat wij doen, waar wij echt heel enthousiast over zijn. En ik hoop u straks over een paar minuten ook. Wij denken dat de generatie van jongeren die nu bij u in de klas zitten, die scholieren, echt een grote bijdrage kunnen leveren aan het oplossen van het wereldvoedselvraagstuk. Zij zijn in een zekere zin de gelukkige generatie die voor het eerst eigenlijk alle middelen heeft om dit probleem van honger, armoede, slechte voeding, over- en ondervoeding op te lossen. Uw studenten, uw scholieren zijn echt die lucky generation. En dat gevoel van dat je op dit moment straks echt een bijdrage kan leveren, dat willen we heel graag ook aan u overdragen. Wat willen wij? Wij willen een Borlo Youth Instituut oprichten. Wie was Borlo? Norman Borlo was mijn grote held. Het is de enige en eerste man die op het vakgebied van landbouw en voeding de Nobelprijs heeft gewonnen. De Nobelprijs voor de Vrede in 1970. Hij wordt wel genoemd de man die 1 miljard mensen van de honger heeft gered. En het leuke van hem was, hij was niet alleen maar een techneut, maar hij was ook iemand die begreep wat er nodig was voor het beleid. En toen Norman Borlo zijn Nobelprijs kreeg, in 1970 dus, toen zei hij, ik ga dat geld apart zetten en wat ik vooral wil, is jonge mensen stimuleren. Jonge mensen de kans geven aan dit soort grote problemen te werken. En nu voor het eerst in de geschiedenis daarvan, mogen wij dat Norman Borlo Youth Institute naar Nederland brengen. En wat we heel graag aan jullie willen voorstellen, is dat jullie studenten op een interdisciplinaire wijze nadenken over aspecten van het wereldvoedselvraagstuk. Maar dan niet alleen maar in vage zin. Nee, wij organiseren het ook zo in de zomer dat we een aantal echt belangrijke mensen laten komen, waaronder bijvoorbeeld de president van de Afrikaanse Ontwikkelingsbank. En we laten hen adviseren door jullie studenten. Het is heel erg belangrijk, denk ik, dat de jonge generatie ziet dat dit soort problemen ook echt oplosbaar zijn en dat ze daar zelf iets aan kunnen bijdragen. En ik zou het heel leuk vinden om weer bij jullie in de klas te zitten en mijn profielwerkstuk voor biologie en aardrijkskunde en chemie te maken over dit onderwerp. Hoe voeden we straks op een duurzame en eerlijke manier de wereld? Dank jullie wel.